Hey jij daar, superleuk dat je kijkt naar een nieuwe aflevering van Wakker Worden met Janneke van der Meulen. Vandaag ga ik in gesprek met Dennis Vink. Jullie kennen hem van Plant Based Dennis. Maar voordat we gaan beginnen, eerst het volgende. Vind je het werk wat ik maak gaaf? Dan deel het volop op je social media. Je mag ook naar jannekevandermeulen.nl gaan, daar vind je de knop doneren. Iedereen die al doneert, echt onwijs gaaf. Welkom Dennis. Dank je wel. Jij welkom in Rotterdam. Ja, ik ben te gast in jouw huis. Vertel eens even, jij bent de eigenaar, oprichter van Plant Based Dennis. Wat is je missie? Mijn missie is dat ik zoveel mogelijk mensen wil helpen om ook steeds minder dierlijke producten te eten en steeds meer plantaardig. Daar ben ik 2 jaar geleden mee begonnen, nadat ik inmiddels, ik was toen een jaartje of 5 zelf, leefde ik veganistisch. Toen dacht ik, nou, dat heeft al zijn effect op de mensen in mijn directe omgeving. Dus misschien ben ik het dan naar de dieren verplicht om dat ook te gaan proberen om meer mensen te bereiken. Ja, want wat heeft het jou allemaal opgeleverd? Heel veel. Die complete verdwijning van die cognitieve dissonantie, dat knagende gevoel, want ik was mijn hele leven al een dierenvriend, maar ik vrat ook meer vlees dan wie dan ook. 3 eieren per dag, een bak kwark per dag. En dat deed ik eigenlijk omdat ik mij altijd was verteld dat ik dat moest doen als je veel sportte. Dat wringde natuurlijk enorm toen ik steeds meer leerde over de veehouderij. Dat vervelende gevoel is dus verdwenen. Wat levert je dat op, dat geknagende gevoel weg is? Ja, enorm veel. Het is er gewoon altijd in je achterhoofd. Als je weet, want inmiddels weet vrijwel iedereen wel wat er zich ongeveer afspeelt in de slachthuizen. We hebben allemaal wel eens per ongeluk langs die beelden gescrolld. En de meeste mensen die vermijden dat gevoel, dus dan scrollen ze er heel snel weer voorbij. Maar er zijn maar weinig mensen die echt met droge ogen kunnen zeggen dat het helemaal oké is wat zich afspeelt in de slachthuizen. De meeste mensen weten het wel, maar vinden verandering ook nog heel erg moeilijk. We hebben heel veel andere dingen aan hun hoofd, dus die vinden het moeilijk om te veranderen. Die vinden het ene, als burger vinden ze dierenrechten vinden ze belangrijk en niemand is per se voor dierenleed en voor dierenmishandeling of voor moord überhaupt. Maar dat komt niet overeen met wat ze laten zien als consument, als ze aan het eind van een lange werkdag in de winkel staan. Kiezen ze toch weer voor hetgene wat ze al kennen. En dat levert een knagend gevoel op. En jij zei van, ik heb dat ook best wel lang gedaan, dat ondanks dat je het wel weet, toch doen. En je zegt van, ja, nu doe ik dat niet meer. Je zegt het ook echt met een twinkel in je ogen. Is dat vrijheid? Is dat verlichting? Wat gebeurt er dan als je dat dus niet meer aan meedoet? Ja, dan breng je je gedrag in lijn met je diepste waarden. En dat zijn waarden die we eigenlijk vrijwel allemaal met elkaar delen. Ik noemde er net al een paar. Ik vind lichamelijke zelfbeschikking is voor mij een hele belangrijke waarde. Ik vind dat je niet het recht hebt om een ander lichaam te beschadigen, op te eisen, daar een soort van heerschappij over te hebben of een ander lichaam te penetreren, puur voor je eigen gewin, voor je eigen zintuigelijk plezier. Ja. Nou, dat is wel wat je doet als je vlees, dierlijke producten, zuivel of eieren consumeert. Maar daar staat niemand bij stil. En dat is natuurlijk een hele heftige, constatering. Iets heel heftigs om bij stil te staan. Dus dat vermijden de meeste mensen ook. Die vertekenen dan de slachtoffers of die zeggen, nou, het is niet mijn verantwoordelijkheid. De verantwoordelijkheid ligt bij iedereen of de verantwoordelijkheid ligt bij de slager of bij de boer of bij de supermarkt. Dus die weerleggen natuurlijk die verantwoordelijkheid om zelf maar niet die confrontatie aan te moeten gaan. Ja, wat heeft jou dan wakker gemaakt? Hoe? Vertel eens. Dat ging tijdens mijn studie. Ik studeerde biologie. Ik was bezig met mijn master gedragsbiologie aan de Universiteit van Utrecht. Daarbinnen specialiseerde ik me steeds meer in dierenwelzijn en dierethiek. Ja. En toen kwam ik vanuit die rol, vanuit die studie eigenlijk, en later ook vanuit mijn werk, steeds vaker in allerlei hoeken van de veehouderij. Juist die hoeken van de veehouderij die voor de meeste mensen verborgen worden gehouden. Er zijn natuurlijk geen grote ramen in slachthuizen, want dan zou iedereen stoppen met het eten van die producten. Als ze echt daadwerkelijk zouden zien waar die producten vandaan komen en wat voor ongelooflijk
ongelooflijke misstanden en onderdrukking ervoor nodig is om die producten in de supermarkt te krijgen. Dus daar kwam ik steeds meer achter de gesloten deuren. Ja, wat ik daar zag, dat is verschrikkelijk. Ik at toen nog heel veel vlees, dus ik zat het ook op allerlei manieren voor mezelf goed te praten. Dat zijn toestanden, dat zijn omstandigheden die je ergste vijand niet zou toewensen en die we ook onze ergste criminelen bij lange na niet zouden aandoen. En zelfs de meest onderdrukte en mishandelde mensen ter wereld hebben het nog altijd beter dan wat die dieren daar wordt aangedaan. Dus toen besloot ik dat als ik echt zeg en wil kunnen geloven van mezelf dat ik om dieren geef en dat die waarden waar ik zo aan hecht, dus lichamelijke zelfbeschikking, liefde, geweldloosheid, respect, dat als ik daar echt waarde aan hecht, dan kan ik niet doorgaan met mijn euro's geven aan het financieren van dat ongelooflijke geweld wat daar plaatsvindt. Ja, wauw. En toen? Nou, toen werd ik zelf een soort van vegan. Ik dacht, nou, dat is dan maar een concessie wat ik moet doen. Ik dacht, het sporten zal dan wel minder gaan. Ik zal dan wel wat minder lekker gaan eten. Ik zal dan wel in allerlei hele moeilijke sociale situaties terechtkomen. Maar dat leed, dat kleine ongemak van mij, dat valt in het niet bij wat die dieren moeten doorstaan natuurlijk. Dus ik kan niet zeggen dat mijn kleine, laten we zeggen 10% ongemak, wat het dan misschien zou opleveren, dat zwaarder weegt dan het leven en de vrijheid en de lichamelijke zelfbeschikking van een ander. Maar dat ging ook niet in één keer, want ik was zo gewend aan me. Ik zat zo vast in mijn carnisme, in mijn gewoontes. En in het begin vond ik het ook nog heel vervelend om als ik bij iemand ging eten dan aan te geven dat ik plantaardig at. En dan deed ik, ik heb al die stapjes doorlopen die vrouwen, iedereen doorloopt ook in hun pad naar steeds meer veganistische leefstijl. Iets minder vlees, iets bewuster vlees, alleen nog biologisch, dan vegetarisch, dan alleen nog biologische kwark. Ik heb zo al die stapjes heb ik doorlopen. Het ging wel redelijk snel, een drie kwart jaar ongeveer. En toen ging ik 3 maanden naar Zuid-Amerika en toen heb ik het ook heel even weer een beetje laten varen. Achteraf, nu denk ik, onzin, want juist ook op reis, waar je ook ter wereld bent, kan je altijd en overal plantaardig eten. Je moet soms even 5 minuten verder lopen en soms moet je even je Google Translate ding, een screenshot laten zien aan de mensen bij dat kraampje, voordat ze begrijpen wat je bedoelt. Maar het is er, het kan altijd. De enige reden dat mensen het laten varen op reis of op vakantie is omdat ze het op dat moment niet genoeg willen. Omdat ze hun eigen ongemak belangrijker vinden dan het leven van een ander op dat moment. Ja, hun eigen comfort. Ja, precies. Ja. Dus het vermijden van dat ongemak en of maar denken, alvast aannemen van het zal wel heel moeilijk zijn. Ja. Maar dus toen ben ik ook weer een tijdje van afgevallen tijdens die reis. Heel ziek geworden ook weer van een van de vleesgerecht. En toen ik thuis kwam weer in Nederland, dacht ik, nee, nu is de maat vol. Ik stop echt met dierlijke producten. En je sportprestaties, gingen ze naar beneden? Verdween je sixpack? Nee, die kwam toen alleen maar. Ja, inmiddels ben ik weer echt helemaal een soort van de fitness tour af. Ik heb echt wel even mijn focus weer even weer leggen. Maar ik heb dat wel echt meerdere jaren. Ja, eigenlijk tot op vorig jaar was ik daar heel fanatiek mee bezig. En dat was het ook het hele leuke. Ik zag aan mijn hele omgeving zag aan mij wat het allemaal deed. Ik was de eerste en enige vegan in mijn hele omgeving. Inmiddels is vrijwel niemand in mijn omgeving er nog niet mee bezig. Maar iedereen zag wat het deed met mijn fysiek. Ik had altijd een gevecht met mijn huid. Eén grote, sinds vanaf mijn 15e tot mijn 22e, toen ik dus echt stopte met zuivel. Zuivel was het laatste wat ik nog consumeerde. Want ik dacht, nou, als ik dan 4 keer per week echt hard sport, dan doe ik nog 4 keer per week een bak biologische kwark na mijn workout, want eiwitten, dat dacht ik toen nog. Maar ja, resultaat natuurlijk, acne. En toen ik daar eenmaal, toen ik dat de literatuur erop nasloeg, toen wist de literatuur, de wetenschap wist dit al lang te weten. Nou, niemand die mij dit heeft verteld. Ik had elk zalfje, elke dermatoloog, elk middeltje, mijn naar bed ritueel was op een gegeven moment een half uur lang vanwege een soort van allerlei huidprobeersels om maar van die acne af te komen. Nou, toen stopte ik eenmaal met zuivel en echt binnen 2 weken verdwenen niet alleen mijn broeierige buikproblemen die ik dan s'avonds vaak had, maar ook mijn acne als sneeuw voor de zon. Nou, daar was ik dus redelijk opgelucht, maar ook wel kwaad over. Dat ik dacht, waarom heeft niemand mij dit ooit verteld?
Nou, dat is natuurlijk die ijzersterke zuivellobby die zorgt dat jij daar niet achter komt. En dat er dan weer verwarrende, tegenstrijdige publicaties zijn, waardoor ze kunnen zeggen, nou, we weten het niet, dus blijf maar gewoon consumeren. Maar mijn sportprestaties gingen ook echt ja, met enorme sprongen vooruit. Dus ook vooral mijn resultaat. Ik verzuurde veel minder snel, ik had veel meer energie, ik had veel meer kracht. Ik hoefde veel minder te trainen met veel meer resultaat. Voorheen sportte ik eigenlijk veel meer, maar kon ik me nooit zo droog trainen en nooit die spieren zo snel ontwikkelen als dat toen in die periode is gegaan. En het grappige was, ik ging toen ook nog steeds wel maar heel vaak naar sowieso weekendjes weg en vakanties en zo, maar ook festivalletjes en zo. En als dan lekker iedereen in de zomer zonder shirtje staat, stond ik daar dan ook. En dan kreeg ik allemaal vragen van, nou, hoe doe je dat dan? Heb je geheim? En dan vertelde ik dus heel trots, ja, plantaardig eten. Dat is echt voor mij hetgene wat het met sprongen vooruit heeft geholpen. Dus dat was een goede, heel veel van die mensen, dat was ook waarom ik daar vaak nog wel op focus. Ja, het is juist die fitness. Ja, die fitnessclub die nog zo hardnekkig in dat oude idee geloven dat alles draait om die eiwitten en vooral die dierlijke eiwitten. En die zijn het moeilijkste en juist denk ik heel belangrijk om hier zo snel mogelijk vanaf te krijgen. Ja, ik denk zelfs dat als wij met Team NL gaan focussen op een plantaardig dieet, dat we zo'n gigantisch concurrentievoordeel gaan opbouwen. Dat is echt... Ja, nou ja, ik bedoel, hè? Kijk, ik heb precies hetzelfde verhaal. Ik vind het zo grappig, ook mijn huid, ik noem het altijd, het was net een grintegel. En ook dat verzuren, hè? Constant die spierpijn en dan nog maar meer kwark en nog maar meer kwark. Want ik zal wel te weinig eiwitten binnenkrijgen en die spieren zullen wel niet kunnen herstellen of zo. Ja. Wat allemaal dan als sneeuw voor de zon verdwijnt als je gewoon superveel fruit en planten gaat eten. Ik vond het echt bizar en ook die beetje, dat hoor ik ook bij jou... Ook die irritatie van als dit al letterlijk 130 jaar lang in de betere wetenschap naar voren komt. Waarom heeft niemand mij dat dan verteld? Ja. Maar goed, nu snap ik dat allemaal. En nu snap ik dat aan een gezonde Dennis en Janneke, ja, daar valt minder geld aan te verdienen. Ja, dus mijn doelgroep is ook eigenlijk, en natuurlijk heb ik vooral ook heel veel hardcore veganisten als in mijn following, zeg maar. Die ik dan ook weer help om zichzelf beter te redden in een nog niet vegan wereld. Want ik zeg altijd, het allermoeilijkste van switchen naar een vegan lifestyle is niet wat je dan precies moet eten en welke recepten en welke producten je moet kopen of waar je uit eten kan. Absoluut niet. Het allermoeilijkste is hoe jij je als veganist moet redden in een nog niet vegan wereld. En de frustratie en vaak ook de pijn die je voelt als je dan de mensen die dicht bij je staan, waar je het meest om geeft, die donders goed weten waar jij voor staat, dan toch doorziet gaan met het eten van die individuen die jij probeert te beschermen. En dat je dan moet redden. Je bent een minderheid. Veganisme is bij lange na nog niet de dominante ideologie, helaas. Carnisme is dat nog steeds. Dus je moet je in een carnistische samenleving staande weten te houden en uitleggen waarom jij afwijkt eigenlijk. Terwijl als je er heel, heel objectief naar kijkt, naar beide voedingspatronen en de systemen daarachter en de uitstoot het is zo logisch. Nou goed, dat hoef ik jou natuurlijk niet te vertellen. Ik heb de eiwitleugen met heel veel plezier en heel veel bewondering gelezen. Daar heb ik heel veel inspiratie uit gehaald. Gaan we zo meteen vast nog over doorkletsen. Dus ik hoef jou dat niet te vertellen. Het is frustrerend en moeilijk dat je zo'n logisch verhaal zo vaak moet uitleggen aan mensen die tot op het moment dat jij zei dat je veganistisch at, nooit zich hebben bekommerd over voedingsstoffen. Nooit zich hebben bezig gehouden met of je, toen ik naar de McDonald's ging drie keer per week en daar 8 euro knaller hamburgers dan in één keer haalde omdat ze maar 1 euro per stuk kosten, maakte niemand zich zorgen over of ik wel mijn voedingsstoffen binnenkreeg. Maar zodra ik zei dat ik vooral ga leven van fruit en groenten, toen werd iedereen in één keer zich bewust van wat ik dan misschien wel allemaal niet in mijn lijf zou krijgen. Dat is heel frustrerend. En je moet als minderheid moet je nog bewijzen. Ligt de bewijslast bij jou, gek genoeg. Terwijl als je hem dan andersom stelt, van waarom eet jij nog wel dierlijk product en waarom eet jij? Ja, dan vinden ze dat heel moeilijk om te beantwoorden. En zie je vaak ook een soort van verbazing van waarom moet ik verdedigen terwijl ik de norm ben. Is dat iets wat jij ook herkent? Ja, zeker.
dat was ook de reden dat ik in het begin was ik vegan at home. Oh ja. Omdat als ik dan eenmaal buiten was, dan ging ik in het begin een beetje met de winden meewaaien. Je kunt het je bijna niet voorstellen. Maar ik vond dat gewoon best wel spannend. Want je wordt dan direct het middelpunt van de aandacht. Je krijgt allemaal klote vragen. Alle aandacht is op jou. Maar ik ben het gelukkig nooit uit de weg gegaan. En op een gegeven moment voelde ik ook wel van... Oh ja, dat gaf me een bepaald plezier. Het gaf me een bepaalde plezier om toch dan buiten huis maar eventjes niet te moeilijk te doen. Vegetarisch, dat was al lastig genoeg. Hè? Vlees eten deed ik dan echt niet, maar vegetarisch. Ja, en op een gegeven moment woog dat plezier niet meer op tegen die achterliggende pijn. Dus toen dacht ik, nee, nu ben ik toch wel bereid die last zeg maar te dragen van afwijken van de norm. En dan wordt het de kunst, hoe ga je dat doen? Ja. En ik kwam er wel heel snel achter van, doe dat met een lach op je gezicht, een twinkel in je ogen. Straal gewoon van geluk en gezondheid. Doe lekker waar je zin in hebt. En dan ben je ook een interessante leider om achteraan te lopen. En inderdaad, precies wat jij zegt. Hè, van mijn ouders mocht ik niet eens vegetariër worden. En ze zijn nu beide veganist. Ja. Hè, dus dat is een groot gat. Ja, omdat ze waarschijnlijk hebben geluisterd naar jouw ontzettend logische, onomstotelijke verhaal. Nou ja, en ze zien natuurlijk ook een meid met dikke rode wangen en een bos haar. Iemand die, ik heb afgelopen zondag nog weer een wedstrijdje gewonnen. Oh ja. Weet je? En zelfs dit zijn allemaal geen argumenten. Hè, dus stel je voor, je bent wel, ik noem maar wat, klein en bleek. Zelfs dan heb je het gelijk nog aan jouw kant. Hè? Dus, maar ik zeg wel altijd, het is wel makkelijk als je, en dat ben jij natuurlijk ook, als je zelf wel een beetje een lopend reclamebord bent. En het is dubbel, want het zou niet zo moeten hoeven zijn. Maar ja, als jij afwijkt van de norm, is dat wel handig. Ja. En wat eigenlijk ook niet belangrijk zou moeten zijn, maar dan moet je wel een beetje gespecialiseerd zijn in geweldloos communiceren. Maar een bak kennis hebben is helaas pindakaas toch ook, merk ik, wel heel erg handig. Ja. Want je moet wel echt van hele goede huizen komen, wil je mij van de tafel af lullen. Niet dat ik altijd de discussie aanga, dan ben ik dat. Maar ja, is ook handig. Dus ook de manier waarop jij het doet. Maar ik denk dat je zult toch door die fases heen moeten gaan. Van ja, oh shit, ik ben dus nu een pionier. Oké, ik loop voorop. Hoe ga ik die rol omarmen? En ik zeg altijd, zie het niet als een last op je schouders, maar zie het echt als je rol. Ga dus voorop lopen. Doe dat enthousiast. Ja, je zult wat meer wind vangen als je voorop loopt. Maar je hebt ook een veel mooier uitzicht. Ja, absoluut. Helemaal mee eens. Dus dat is natuurlijk met elke grote revolutie in onze hele geschiedenis geweest. Je had altijd de mensen die voorop liepen, die in het voorste clubje zaten, die nog echt afweken van de norm. En die hebben het altijd moeilijk gehad. Die werden altijd maar een beetje irritant gevonden. Zo gaat dat vaak. Hè. Eerst wordt een idee weggelachen. Ja. Dan wordt het irritant gevonden en bestreden. En kort daarna wordt het bloed serieus genomen en wordt het uiteindelijk de norm. En ook in alle andere revoluties in onze geschiedenis, waarbij we zijn vrijgevochten en losgekomen van misstanden en systemen van onderdrukking en geweld, waarvan ze destijds dachten dat we daar nooit van af zouden kunnen komen vanwege de economie of omdat het traditie was. Daar zijn we uiteindelijk ook allemaal van afgekomen en zijn we hartstikke blij dat we uiteindelijk toch de belangen van de slachtoffers in dat systeem boven alle andere belangen hebben gesteld. Zoals ons eigen gemak en de economie en misschien de portemonnee van de mensen die aan dat systeem wat verdienen. Smaak, cultuur, precies. Traditie, gewoontes. Ja, inderdaad. Hey, jij zegt, ik heb biologie gestudeerd. Wat ben je met je studie toen gaan doen? Een heleboel verschillende dingen. Ik heb een heel gek pad bewandeld, maar dat waren wel allemaal nodige stappen, denk ik, om te worden wie ik ben en de levenslessen mee te krijgen zoals ik ze heb meegekregen. Ik ben tijdens mijn studie, ik was toen natuurlijk een enorme dierenvriend en ik ging altijd naar de dierentuin en ik keek alleen maar dierenfilms en dat soort dingen. Ben ik als jochie van 19 als dolfijnentrainer begonnen bij het Dolfinarium Harderwijk. Vond ik helemaal cool toen. Toen was dolfijnentrainer nog helemaal geen scheldwoord. En ik zag er eigenlijk ook het probleem niet van. Het is toch
het was toch een jongensdroom. En ik had heel veel geluk gehad natuurlijk met allemaal audities en zwemtesten. En met heel hard werken dat ik daar dus daar in dat showteam in die koepel terecht kwam en die shows gaf. Vond ik op dat moment, op het moment dat ik in dat showteam kwam, toen vond ik het eigenlijk al helemaal niet meer leuk. Gaandeweg leer je toch heel veel over hoe die industrie in elkaar steekt. Inmiddels was ik me dus ook steeds verder aan het specialiseren in dierenwelzijn. En het onderzoeken van het dierenwelzijn deed ik daar ook veel bij het Dolfinarium. Maar ook het verbeteren van het dierenwelzijn. En dan kom je er achter dat eigenlijk de dierenwelzijnsproblemen daar zo ongelooflijk groot en divers en complex zijn. Dat je die bijna niet kan overkomen binnen dat gestoorde systeem van het Dolfinarium. Waarbij je zeezoogdieren die normaal gesproken gigantisch veel ruimte tot hun beschikking hebben, gigantische diversiteit aan zeeleven om zich heen, stop je in één keer in een betonnen chloorbad. Nou, kwam ik op een gegeven moment achter, met heel veel stampij weggegaan. Ik heb een tijdje in Oostenrijk gewoond, deed ik onderzoek naar wolven en honden bij het Wolf Science Center. Dat was vergelijkend cognitief onderzoek om te kunnen vergelijken wat het verschil is tussen de samenwerkingsvaardigheden, keek ik dan vooral naar, tussen honden, tussen wolven, maar ook beide, zowel de hond met een menselijke partner als de wolf met een menselijke partner. Een soort van een test die hadden we ze op voorbereid. Zo'n samenwerkingstest, kijken of ze het begrepen, of ze op elkaar wachten, of ze op elkaar letten, of ze elkaar tolereerden dicht bij de beloning en dat soort dingen. Dichtbij, wat zei je als laatst? Dicht bij de beloning. Dus dicht bij de beloning? Ja, dus okay. Een stukje vlees konden ze verdienen met, dat, met die proef. Maar ze moesten natuurlijk wel heel goed samenwerken om dat voor elkaar te krijgen. Ook daar kijk ik wel met gemengde gevoelens. Het was niet het meest hoogstaande onderzoek achteraf gezien. Want je had maar 19 wolven. In die tijd heb ik er ook 5 mogen grootbrengen. Het is natuurlijk wel weer een dubieus onderzoek achteraf gezien. Toen was ik ook nog niet vegan. Daarna heb ik ook nog een tijdje bij Diergaarde Blijdorp gewerkt zelfs. Als bioloog werkte ik aan het 10-jarige masterplan. Want ik had eigenlijk gezegd, na het Dolfinarium wil ik nooit meer bij een dierentuin gaan werken, want er zijn zoveel problemen die inherent zijn aan deze industrie en inherent zijn aan het houden van dieren in gevangenschap, waarbij de commercie ook een grote rol speelt. Dus ik dacht, dat ga ik nooit meer doen. Nou, toen werd toch de opdracht zo mooi van Blijdorp. Namelijk met dat ze heel veel financiële middelen hadden om echt een complete shift te gaan bewerkstelligen de komende jaar op het gebied van natuurbehoud, educatie, onderzoek en dierenwelzijn. Mm-hmm. En of ik daarbij wilde helpen met de kennis en ervaring die ik voorheen had opgedaan, ook binnen de Nederlandse Vereniging voor Dierentuinen. Ja. Dus dat leek me heel tof. 2 jaar gedaan, ook daar weer gerealiseerd. Dat ik daar 2 jaar keihard als soort van, ik was in een organisatie van 180 mensen, was ik de enige vegan. Het was eigenlijk, het was tenenkrommend om te zien dat we daar een organisatie zijn die zich presenteert als een organisatie die geeft op dierenwelzijn en die er is voor natuurbehoud, maar dan zoveel bakken met vlees serveert en maar zo'n klein percentage van de opbrengst gaat naar natuurbehoud. En dierenwelzijn mag ook vooral niet te veel kosten. En het mag ook niet, verbeteringen mogen ook niet ten koste gaan van de bezoekersbeleving. Want dat staat natuurlijk toch altijd voorop. Dus toen ben ik ook daar weer met gierende banden weggegaan. Ik heb ook nog even kort voor het Beter Leven Keurmerk gewerkt. Ik zit in de Raad voor Dierenaangelegenheden. Ik heb een tijd voor de faculteit diergeneeskunde van de Universiteit Utrecht gewerkt als onderzoeker en adviseur dierenwelzijn. Gaf ik ook lezingen over dierenwelzijn. Dat in een notendop. Maar wij moeten toch naar het Dolfinarium en naar Artis toe gaan, zodat er omzet is, zodat die dieren tevreden hebben en een goed leven hebben. Nee, zo zou ik dat niet zo zeggen. Het is natuurlijk altijd een hele dubbele positie. Enerzijds geloof ik van oudsher echt in de potentie, de educatieve potentie van dierentuinen en ook op het gebied van onderzoek wat ten behoeve komt van dierenwelzijn, of van onderzoek wat ten behoeve komt van natuurbehoud bedoel ik. Daar zit echt wel heel veel potentie. En dat heb ik in al die jaren binnen de dierentuinwereld geprobeerd om op te zoeken, samen met een clubje die daar ook voor streed, te verbeteren, dat echt aan te jagen van laten we dat nou, dat is het bestaansrecht, niet het recreatieve, het leuke dagje uit, niet de commercie, het geld wat ermee te verdienen valt.
Kijk, die dierentuinen, dat is een soort van erfenis van vroeger. Vroeger had je zo'n menagerie, een soort van postzegelverzameling van rijke mensen. Dat is hoe de meeste huidige dierentuinen ooit zijn begonnen. Nou, toen kwamen we er op een gegeven moment achter, dit is natuurlijk niet meer van deze tijd, om dieren uit de natuur te halen en op te sluiten. Nou, toen kregen we al die fokprogramma's, waardoor dat uit het wild halen niet meer hoefde. Maar we zitten nog steeds met die dierentuinen, waarvan we steeds meer onze bedenkingen hebben. En ik misschien nog wel het meest van iedereen, want ja, als je eenmaal alle ins en outs van die dierentuinwereld kent, dat zijn de problemen waar je op het nieuws nooit iemand over hoort, maar die voor mij echt het allerzwaarst meewegen, waar wat mij betreft zo snel mogelijk mee gestopt moet worden. Maar waar ze niet vanaf willen. Wat is er dan zo vreselijk? Even heel kort, hè? Van waarom zeg jij eigenlijk, ga niet naar het dolfinarium, ga niet naar Artis, ga niet naar het circus? Ja, nou, het circus sowieso niet. Het dolfinarium, ja, tenminste, het circus gaat er zeker heen, maar niet als ze met dieren optreden. Het dolfinarium ook zeker niet heen gaan. Nee, dat is echt, daar moeten we ook zo snel mogelijk vanaf. Daar pleit ik ook al heel lang voor. Ook bij World Animal Protection pleiten we daar natuurlijk voor, dat we echt zo snel mogelijk op zoek gaan naar de oplossing. Voor die laatste generatie dolfijnen die we nu nog hebben. Maar dat begint met een fokverbod. En de dierentuinen, de rest van de dierentuinen, het dolfinarium is natuurlijk officieel ook een dierentuin. Ja, wat daar gebruikelijk is, is bijvoorbeeld het breed and call beleid. Wat dat inhoudt is dat je regelmatig jonge dieren geboren laat worden. Omdat dat goed is voor de bezoekersaantallen. Mensen houden van babydiertjes. Het is goed voor het welzijn van de moeder. Want ja, als het verblijf wat jij die dieren aanbiedt niet voldoet aan de behoeften die ze van nature hebben, en dan krijg je allerlei afwijkend gedrag, gezondheidsproblemen, welzijnsproblemen. Ja, en een kind krijgen, mogen baren, mogen verzorgen en beschermen, is de beste verrijking van de moeder. Ik denk dat jij daar misschien ook wel over mee kan praten, toch? Het houdt je van de straat. het houdt je zeker van de straat, maar dat zou geen reden moeten zijn, denk ik, om je geluk op te krikken. Nee, precies. Nee, en dat het nodig is überhaupt, dat zegt al heel veel over de rest van de situatie. Maar dus veel dierentuinen laten heel regelmatig dieren geboren worden, waarvan ze weten dat ze niet ergens anders geplaatst kunnen worden, want de Europese dierentuinen zitten nou eenmaal gewoon grotendeels gewoon vol. Dus dan worden ze gewoon geëuthaniseerd, afgeschoten. En dat gebeurt in hele grote getalen. Bijvoorbeeld bij Beekse Bergen, het ziet er prachtig uit allemaal. Maar ja, daar laten ze ook heel veel dieren en kalfjes en veulentjes geboren worden. Ja, en dan schieten ze er gewoon een paar tientallen af en die voeren ze dan weer aan de andere dieren. Omdat ze ze niet kunnen herplaatsen. En je wil natuurlijk ook niet te veel mannetjes hebben. Nou, dit is een van die voorbeelden. Hoor je vrij weinig mensen over, maar achter de schermen wordt er altijd druk over gediscussieerd en gedebatteerd, ook binnen de Raad voor Dierenaangelegenheden, over, ja, kan dat nog? Mogen die voordelen voor dierenwelzijn van de groep, mogen die zwaarder wegen dan het ethische aspect van het doden van een gezond dier, alleen maar omdat je die ter wereld hebt laten komen in jouw systeem, omdat het goed is voor de bezoekers en omdat jij op geen andere manier je problemen voor dierenwelzijn en diergezondheid kan oplossen. Helder, dus ga niet naar een circus met dieren, ga niet naar, doe er niet aan mee. Nee, en wat betreft dierentuinen, ik geloof, dierentuinen zijn echt niet zomaar weg. Het dolfinarium moet, denk ik, zo snel mogelijk verdwijnen. Ik heb 6 jaar daar uiteindelijk aan de binnenkant rondgelopen en geprobeerd om het aan de binnenkant op allerlei manieren te veranderen. Maar als dan degene die uiteindelijk de portemonnee in handen heeft, daar dingen zegt als de dolfijnen zijn slechts een middel om geld te verdienen en zo zullen we ze ook gebruiken. Nou, dan is duidelijk dat daar gewoon niks aan te veranderen of te verbeteren is van binnenuit voor de dieren. Dus dan moet het maar gewoon helemaal tot zijn einde komen. En wat betreft dierentuinen, die zullen er nog wel even zijn. Zolang ze er nog zijn, moeten we met z'n allen van ze eisen dat ze echt rigoureus een grote transformatie doorgaan, waardoor ze niet meer de focus leggen op commercie en een leuk dagje uit met een speeltuin en die bezoekersbeleving optimaliseren ten koste van natuurbehoud en dierenwelzijn. Maar een volledige focus op een opvangfunctie, educatie, maar ook echt eerlijke educatie. Want je mocht, hè, als je dan vertelde over de Amazone, wilden ze liever niet als je het had over het effect van vlees en zuivel op de Amazone, want dat vonden ze dan weer te confronterend.
Het is belachelijk sowieso dat je naar de dierentuin kan gaan om daar dieren te eten. Dat je daar een van de mooi tropisch penseelzwijntje daarbij staat en daar een soort van bewondering voor probeert op te wekken. En dat je 10 meter later heb je een Unox-kraam. Dat slaat toch helemaal nergens op. En dat geeft denk ik ook helemaal het verkeerde beeld aan de kinderen die daar meeneemt. Van ja, wij mogen een soort van complete heerschappij hebben over dieren. We mogen ze opsluiten, we mogen ze opvreten voor ons plezier. Dat geeft het verkeerde beeld. Dus dierentuinen zullen echt niet zomaar verdwijnen. Hebben een grote potentie. Maar ze moeten wel echt volledig veranderen. En daar ben ik na mijn 2 jaar bij Diergaarde Blijdorp. Ook al wordt daar echt wel hard gewerkt. En is er echt een klein clubje die daarvoor wil staan. Dat is niet het clubje die het uiteindelijk voor het zeggen heeft. En ik ben daar niet meer heel erg hoopvol in. Oei. Oei. Maar je bent wel met iets anders gaaf bezig geweest de afgelopen tijd. Klopt, ja. Dus een soort van second best? Ja, nee, absoluut. Dus ik ben als programmamanager Wildlife bij Wild Animal Protection aan de slag gegaan de laatste tijd. Sinds januari. En dat is, na alle organisaties waarbij ik heb gewerkt. Was dat echt wel even een gevalletje van thuiskomen. Daar sprak ik in 1 keer alleen maar collega's. Daar is vegan is de norm. Hoefde ik niet door te geven bij de personeelslunch dat ik veganistisch at of weet ik veel. Komt er alleen maar havermout uit het koffiezetapparaat. Havermelk bedoel ik. Niet alleen maar havermout. Daar was ik gek genoeg dus ook een van de... Ja, als programmamanager Wildlife, een van de thema's waar we ons mee bezig hielden was het tegengaan van het gebruik van dolfijnen als entertainment, wilde dieren als entertainment in het algemeen, maar specifiek ook dolfijnen als entertainment. En daar kwam mijn ervaring en kennis van, mijn inside information bij het dolfinarium natuurlijk ook goed van pas. Dus wat heb je gedaan? Wat doen jullie? Nou, een van de laatste dingen waar we mee bezig zijn geweest de laatste maanden, en daar gaan we binnenkort meer over delen, waarschijnlijk als deze podcast online staat, staat het al online. Wij zijn al jaren bezig met het steunen van een dolfijnenopvang. De eerste dolfijnenopvang voor ex-show dolfijnen ter wereld. Die wordt gerealiseerd op het eiland Lipsi in Griekenland. Dat is een natuurlijke baai, gigantisch groot, 40 meter diep, met zeegras, zand, rotsen, visjes. Een enorme biodiversiteit, echt het natuurlijke leefgebied van de tuimelaardolfijnen ook. Die komen daar ook van nature voor. En dat is een enorm spannend pionierproject. Het is nog nooit gedaan, dus er komen ongetwijfeld allerlei onbekende, nu nog onbekende uitdagingen nog voorbij. De conclusie is dus toch, wat we nu zien gebeuren, dat alle Europese en Westerse dolfinaria gaan 1 voor 1 sluiten. Omdat mensen, de acceptatie die neemt al jaren af. Ja. Mensen die realiseren zich steeds meer dat het niet meer oké is, dat het niet meer kan. Ja. De wetgeving verandert in heel veel landen. Ja. Dus wat doen dolfinaria? Die verkopen die laatste dolfijnen, die verkopen ze zo snel mogelijk aan het oosten. Aan China, aan Saoedi-Arabië, landen, Rusland. Landen waar de dolfijnenindustrie nog echt booming is en up-and-coming is, omdat daar de welvaart nu toeneemt. En zij kijken naar ons en denken, oh, dat blijkt ons ook wel een mooi vertoon van welvaart. Dat is natuurlijk niet de oplossing, want qua dierenwelzijn en qua dierenrechten en behandeling van dieren lopen ze daar echt tientallen jaren achter. Dus daar belanden de dieren van de regen in de drup. Maar dat kan de dolfinaren natuurlijk geen ene ster schelen. Ze verdienen er veel geld mee. Maar dat vinden wij dus echt, dat vinden we natuurlijk absoluut niet kunnen. Is niet de oplossing. We hebben zorgplicht. De overheid heeft ook zorgplicht voor onze dolfijnen, voor de dolfijnen in Europa. Want we hebben het al die tijd hebben we het met vergunningen toegestaan. Dus nu moeten we ook met z'n allen op zoek naar de best mogelijke oplossing voor deze dolfijnen. En als eerste een fokverbod, want elk dolfijntje wat nog wordt geboren, daar hebben we zo 50 jaar peperdure zorgplicht voor. In een industrie die op omvallen staat, die sowieso geen toekomst heeft. En ik weet het antwoord, maar loslaten in het wild? Nee, dat gaat helaas niet. Deze dolfijnen die hebben nooit leren jagen van hun moeder, van hun groep. Dat doen ze de eerste paar jaar, de eerste 2 jaar voornamelijk in de natuur. Wat kan je eten, welke jachttechnieken, die zijn cultureel, die veranderen ook, die wisselen ook. Die verschillen ook per groep in de natuur. Sommige groepen hebben deze jachtstrategie, sommige hebben deze jachttechniek. En dat geven ze door van generatie op generatie. En dat hebben deze dieren niet geleerd. Het is al heel vaak geprobeerd. Vrijwel altijd komen ze te overlijden.
Dus dat is niet de oplossing. Dus wat wij nu willen is zo snel mogelijk deze eerste baai realiseren. Zodat het als model kan fungeren. Zodat andere baaien, andere organisaties, er zijn er ook al 6 daar in de buurt gelokaliseerd die perfect zouden zijn als volgende baaien, waar dan dit model gecopy-paste kan worden. Dat dit zo snel mogelijk wordt gerealiseerd. Want we hadden eigenlijk al 10 jaar geleden met de oplossing moeten komen. Want dit zag natuurlijk eigenlijk iedereen al aankomen. Hey, even terug naar die dolfijnen. Hè? Want die hebben super ingenieuze familiesystemen, culturen, tradities. Dat is bizar, hè? Ja, dat is ongelooflijk. We weten nog zo weinig van de wereld van sowieso heel veel zeeleven. Maar ook van walvisachtigen zoals dolfijnen. Maar heel veel andere walvissen ook, waarvan we nog zo weinig weten. En heel lang heb ik nog gedacht, toen in het begin, naïef als dat ik misschien toen was, we kunnen heel veel leren over tuimelaardolfijnen en daarmee ook misschien ook andere dolfijnensoorten, door onderzoek naar ze te doen in dolfinaria. Want het dolfinarium is er nou eenmaal, die dolfijnen zitten daar nou eenmaal. Dat klinkt lare onzin, want die dolfijnen daar zijn helemaal geen dolfijnen meer. Dat zijn een soort van gebrainwashed border collies geworden, die alleen maar hebben geleerd om te werken en trucjes te doen voor de vis. En ze gedragen zich niet natuurlijk. Ze zitten niet in een natuurlijke omgeving, niet in natuurlijke groepen. Dus daar gaan we echt helemaal niks leren. Mooi, dus dat project, jij bent er nu mee klaar. Jij hebt dat zeg maar helemaal aangeslingerd. Ja, ik blijf van de zee sowieso nog wel heel erg bij betrokken, hoor. Dat blijft bijvoorbeeld Animal Protection gedurende nog jaren. Want het gaat nog echt wel lang duren voordat alle vergunningen, voordat de bouw compleet is, voordat de eerste dolfijnen daar verwelkomd kunnen worden. Binnenkort start er een loterij vanuit World Animal Protection, waar mensen een lot kunnen kopen waarvan de opbrengsten direct naar dat project gaan. Mensen kunnen er hele mooie prijzen mee winnen die beschikbaar zijn gesteld door onze diervriendelijke partners. En we gaan natuurlijk nog heel veel fondsenwervende activiteiten doen vanuit World Animal Protection. Want we denken, en we hebben ook gemerkt, dat mensen dit project heel graag willen steunen. Omdat het echt eindelijk weer een project is, een gedurfd project. Het is niet makkelijk als je iets voor het eerst doet. Maar er zijn echt experts van over de hele wereld zijn aangesloten om alles in goede banen te leiden. En wij denken en wij hebben inmiddels gemerkt dat mensen dit heel graag willen steunen. Dus binnenkort op de kanalen van World Animal Protection en ook die van mij op Plan-Based Dennis komt daar veel meer informatie over. Onwijs gaaf. Hey, ik kan mij herinneren dat jij op een hele leuke vakantie samen met je vriend in een roze zwembroek dat boek bent gaan lezen, De Eiwitleugen. Yes. Vertel eens even, want volgens mij was dat toen het juiste boek op het juiste moment. Ja, precies het juiste. Ik was toen redelijk overspannen op dat moment. Tenminste was ik geweest, daar was ik net weer een beetje goed uit aan het komen. Die vakantie kwam ook als geroepen. Het was niet ons type vakantie, maar door corona konden we eigenlijk alleen maar naar Madeira. Echt niks te klagen, want het was hartstikke leuk, hartstikke mooi. Maar het was meer een soort van chill en lees vakantie. Terwijl we normaal gesproken vooral de avontuurlijke vakanties opzoeken, de reizen. Maar jouw boek ging mee, De Eiwitleugen. Vlak daarvoor heb je me die toen toegestuurd. Ik heb eerst heel lang moeten wachten, want mijn vriend is arts, die is ook vegan, die is orthopedisch chirurg, dus binnen de orthopedie wordt nog heel vaak ook zuivel voor calcium verkondigd. Probeert hij ook al jaren van binnenuit zijn steentje aan bij te dragen. Maar die heeft hem eerst helemaal uitgelezen en die zei al de hele tijd, ik zat toen Eckhart Tolle te lezen, gewoon weer een boek van Eckhart Tolle zoals ik die wel vaker lees en luister. En al heel vaak tijdens dat boek zei hij, oh kijk dit stukje even lezen, dit stukje even lezen. Het is zo'n fijn, helder en logisch opgeschreven verhaal, dat ik eigenlijk dacht, ik zou eigenlijk, als ik niet zo tegen agressie was, zou ik eigenlijk het liefst iedereen ter wereld met dit boek om zijn oren slaan, waardoor die kennis in één keer tussen die oren zit. Want als iedereen dit verhaal, dit compleet onomstotelijk logische verhaal, leest, dan is er toch maar één conclusie. En dat is zo jammer dat je niemand kan dwingen om dat allemaal te lezen. Maar dat was wel ook wat ik concludeerde toen ik het net had gelezen. En tijdens het lezen ook al. Ja, super. Ik wist dat je enthousiast was. Leuk. Heel erg bedankt ook voor het compliment. Maar volgens mij wat ook gaaf was, dat jij ook zei van, die titel, De Eiwitleugen. Want hij zet je misschien wel een beetje op het verkeerde been. Ja, precies. Ja, ik,
Dat hadden we... wat had ik toen ook weer gezegd? Of ik twijfelde of die titel gepast was. Ja, ik vond het... Nu er weer een tijdje overheen is gegaan... denk daar misschien ook weer net anders over. Toen had ik een heel goed antwoord van hoe we hem anders hadden genoemd als het ons boek was geweest. Ik had het boek heel graag zelf geschreven. Maar ik ben ook heel blij dat ik het niet heb gedaan. Want als ik zie hoe gigantisch veel wetenschappelijke literatuur je hebt nageslagen, kan ik me alleen maar voorstellen hoe veel uur aan literatuuronderzoek jij hebt gedaan. Dus ik ben heel dankbaar dat jij het hebt gedaan. De eiwitleugen. Ik vond het... na het lezen van het boek en nadat ik het een tijdje heb laten pruttelen... Snap ik absoluut de keuze wel. Maar het gaat over zoveel meer dan eiwitten. Eiwitten zijn natuurlijk een heel belangrijk punt ervan. Want het zijn juist die focus op dierlijke eiwitten. Wat ons hele planetaire systeem, ons hele ecosysteem niet aan kan. Het is juist ook hetgene wat zorgt voor de grootste gezondheidsklachten. De grootste gezondheidsrisico's. Volgens mij, dat is een quote die ik vaak nog gebruik als mensen ernaar vragen. Die vragen dan, ik krijg vrijwel dagelijks berichtjes in mijn DM's van mensen die vragen, ja, maar hoe doe je dat dan met eiwitten? Die hebben dan oude foto's van mij gezien vroeger, toen ik nog helemaal dat lijfje had. Ging ik op de foto en dan liet ik zien, kijk eens, vegan. En dan vroegen ze, ja, wat doe je dan met eiwitten? En dan zeg ik nu altijd, en dat heb ik volgens mij uit jouw boek, die eiwitten, die zijn je laatste zorgen. Tenzij je dierlijke eiwitten eet, dan worden ze in één keer je grootste zorgen. Maar, je grootste probleem. Ja, je grootste probleem, ja. Dus tegenwoordig zeg ik, ja, vooral heel veel fruit. Heel veel fruit eten. En ik raad ze altijd je boek aan. Nou, leuk. Dankjewel. Hey, ik zit even heel diep na te denken. Want... je hebt verteld over wat je gedaan hebt. Je hebt verteld over het project waar je nu mee bezig bent. Je hebt verteld over je missie met Plant-Based Dennis. Wilde je nog vragen over die eiwitten? Misschien van waarom... ik weet niet. Heb je daar een vraag over? Nou, wat ik leuk vind om te weten is... wat de hele tijd namelijk bij mij speelt op dit moment... Wat ik heel grappig vind, is... ik kan me niet voorstellen dat je nu heel anders eet... dan toen je keihard aan het trainen was. Nou, misschien heb je wel veranderingen gemaakt, vertel het zo zelf. Alleen wat ik leuk vind, is... als je dus niet keihard traint... ja, dan gaat dat hele getrainde lichaam... dat zegt ook heel langzaam gedag en tot ziens. Hè? Ja. If you don't use it, you lose it. Ja. Oftewel, hè, ik was gisteren bij een eindpresentatie... van een groep op school, van een technasium wat ik heb begeleid... En die hebben een veganistisch bulkdieet hadden die bedacht. En er stond maar één regeltje in dat hele rapport... dat het uiteindelijk natuurlijk wel heel belangrijk was om te trainen. En toen dacht ik, ja, dat had van mij wel iets meer aandacht mogen hebben. Want als natuurlijk bepaalt hoe jij eet, ja, hoe gespierd jij bent... dan zou iedere atleet wel in de koelkast zitten. En dat is natuurlijk niet zo. Het is uiteindelijk die training die bepaalt. Ja. Hoe heb jij dat ervaren? Ja, dat gaat... enerzijds gaat dat heel snel. Anderzijds valt het me ook wel weer mee... hoe makkelijk, als je het eenmaal hebt opgebouwd... dat je met af en toe een bepaalde spierprikkel... een lichtere training, je het ook nog een beetje kan onderhouden. Maar ik heb wel het afgelopen half jaar vooral... toen was ik op een gegeven moment helemaal klaar mee. Ik heb ook een beetje een andere relatie gekregen tot voeding en mijn lichaam... en dat zo laten zien en dat zo belangrijk vinden, zeg maar. Dus nu sport ik vooral, probeer ik vooral te sporten omdat ik het heel leuk vind... en belangrijk vind omdat het me lekker gevoel geeft... minder omdat ik er op een bepaalde manier uit wil zien. Maar ik heb wel absoluut gemerkt dat je lichaam wel snel verandert... als je niet meer op dezelfde manier traint. Maar het is langzamer gegaan dan dat ik vroeger vreesde. Vroeger vreesde ik dat zodra ik dan een slechte week had... dat het dan nooit meer goed kwam bij mij. Nou, daar ben ik wel van teruggekomen. Ook als je ziet, nou, je moet best wel je best doen om aan te komen. Dat hoor je ook van iedereen die aan het bulken is natuurlijk. Ja, je komt niet zomaar aan. Daar moet je echt je best voor doen. Maar qua eten, ik ben absoluut heel anders gaan eten. Want ja, je moet eten naar de behoefte. En ik krijg wel eens de vraag, ook bijvoorbeeld van Lopke, die kan me daar soms best wel goed kritisch streng op aanspreken. Ik heb heel, heel fijn contact met Lopke, zijn goede vriendin van me. Die zegt natuurlijk ook van ja, ik laat natuurlijk wel vaak producten zien als vegan eiwitpoeder, vegan... ja, sportsupplementen bijvoorbeeld, omdat ik daar ook een samenwerking dan mee had. Maar daarbij zeg ik wel altijd, ja,
ik weet wel wat ik eet. Ik doe het niet klakkeloos overal erbij. En ik bereken mijn eiwitbehoefte op basis van de literatuur. Maar wat vaak misgaat, denk ik, is dat mensen die één keer per week squashen, ook denken dat ze elke dag een schep eiwitpoeder overal doorheen moeten doen. Of die denken dat ze het bij elke maaltijd moeten doen, of een eiwitshake. Of dat is natuurlijk helemaal niet zo. Eigenlijk, die eiwitbehoefte is zo ongelooflijk veel lager dan dat ons altijd is voorgehouden. En ik vind die poedertjes hartstikke lekker. Het is een lekker smaakje. En ik ben echt wel, het maakt mijn bakje yoghurt, waarover ik dus heel veel fruit doe, maakt het heel erg lekker. Maar ik weet wel precies wat ik binnenkrijg. Ja, interessant. Want ik kan me ook voorstellen dat mensen die jou volgen denken dat de plant-based Dennis iedere dag uit eten gaat. Ja, en dat is misschien de laatste tijd wel bijna redelijk dicht richting de waarheid. Helaas, daar ben ik dat is echt wel een drukke periode geweest. En de vraag die ik krijg, en dat is trouwens ook iets wat mij steeds vaker een beetje dwars zit, is, hoe blijf jij zo slank? Dat is dan een reactie op wanneer ik weer allemaal lekkere dingen zit te eten. En dat lekkere eten is een heel belangrijk deel van mijn leven. En soms is het wel een beetje overdadig en denk nu kan het wel weer even wat minder. Maar die maaltijd, dat is natuurlijk het leuke, bombastische, wat ik leuk vind om te laten zien. Mensen zien niet dat ik dan in de ochtend weer echt super strak mijn havermout en een appeltje, banaantje, peertje en wat saaier eet. Niet saaier, ik vind dat net zo lekker. Maar dat is gewoon dat laat ik dan één keer in de zoveel tijd zien ook. Maar dat onthouden mensen niet. En ik kan ook wel eens wat langer intermittent fasting, als ik het echt overdaan de vorige avond bijvoorbeeld. Dan kan ik zeggen, ik eet pas weer over 14 uur of zo. En dat gaat dan hartstikke goed. En dan, je moet natuurlijk ook weer niet te veel willen compenseren altijd. Maar dat zien mensen dan niet. En de vraag naar van, hoe blijf jij zo slank? En dat ik snap de vraag, ik neem het ook niemand kwalijk. Maar daar ben ik ook anders naar gaan kijken de laatste tijd. Omdat je weet nooit wat iemands relatie is tot zijn lichaam en tot voedsel. Ik heb ook een hele complexe relatie tot mijn lichaam en voedsel. Ik weet van heel veel mensen die heel slank zijn, dat ze niks liever willen dan aankomen. Voor wie zo'n vraag heel pijnlijk is. Mensen die zichzelf helemaal niet identificeren als slank. Die heel veel moeite hebben met een eetstoornis, met een soort van body dysmorphia stoornis. Voor wie zo'n vraag heel erg kan triggeren. Dus daarom dat ik ook tegenwoordig tegen mensen zeg, joh, ik snap de vraag, hartstikke leuk. Maar die kan je niet altijd zomaar aan iedereen zo vrijblijvend stellen. Moet je iets. Ik denk dat we daar met z'n allen iets bewuster in moeten worden. Dat iedereen een complexe. Dat veel mensen een complexe relatie hebben tot hun lichaam. Ja, en de meeste mensen identificeren zich natuurlijk ook met het lichaam. Hè? Eckhart Tolle die schrijft daar en praat daar dus ook veel over. Want ik lees niet alleen zijn boek, ik luister er ook met heel veel plezier naar via Storytel. Wordt niet gesponsord trouwens hoor, Storytel, maar ik ben gewoon super fan van ze. Voor volgens mij 12, 13 euro per maand kun je echt tot in den einde boeken op je boekenplank zetten en dan offline luisteren. Wat ik dus echt heel gaaf vind, want dan is je telefoon dus echt lekker uit. Ja. En kun je wel luisteren, daar ben ik echt heel erg fan van. Ja, die identificatie met je lichaam. Je haalt een heel belangrijk punt aan. Vroeger, we waren er niet bij, maar laat ik het even anders zeggen. Ideaal gezien eet je natuurlijk gewoon omdat je brandstof of medicijn nodig hebt, zo zeg ik dat altijd. En brandstof, dan noem ik mee dat je energie hebt. En medicijn, dat zijn eigenlijk je voedingsstoffen om je gezond en niet ziek te houden. Maar we eten natuurlijk vandaag de dag echt om nog heel veel andere redenen. We hebben mentale redenen. Oh jongens, het is 12 uur, eten. Of het is 6 uur, eten. Ja. Of het is vakantie, dus halen we een patatje. Of het is zaterdagmiddag, het is mooi weer, dus halen we een ijsje. Ja. En dat zijn allemaal mentale redenen. Maar we hebben ook emotionele redenen. Ik heb het koud, dus ik ga eten. Ja. Of ik ben verdrietig, dus ik ga eten. Of ik vier feest, dus ik ga eten. Ja. We hebben ook allemaal emotionele redenen, wat eigenlijk helemaal geen redenen zijn om te eten. En ik denk als je leert om dat helder te krijgen, van waarom eet ik eigenlijk? En wil ik dat wel echt? Is dat ook echt wat mijn lichaam nodig heeft? Ja. Ja, dan wordt die relatie, die wordt echt lekker helder. Ik weet niet of dat het juiste woord is. Ja, hij wordt heel. En plantaardig eten help je daar zo ontzettend goed bij. Tenminste, dat heb ik zelf ervaren. Ja. Dat die communicatie, die wordt ineens zo makkelijk.
Het is echt, je wordt echt beste vrienden met je lijf. Het is echt, je kunt lezen en schrijven ineens met elkaar. Want ja, vol is vol. Terwijl ik kan me nog heel goed herinneren dat met dierlijke producten in mijn dieet, ja, dan had je wel zoiets van, ik heb nu zoveel calorieën gegeten. Maar nou, om nou te zeggen, ik zit lekker vol. Ik ben echt verzadigd. Nee, dat bleef dan uit, weet je wel. En had je dus zo'n knagend gevoel van, ja, ik wil eigenlijk nog wel wat eten, maar ja, ik zit eigenlijk al vol. En dan ontstond er zo'n strijd. Ja. Terwijl, ik zie je even knikken van, ja, nu is het gewoon, ja, je eet veel. Of je eet gewoon. En vol is dan vol. En dan ben je oké. Dan is het klaar. Ja, nou is bij mij wel misschien weer een geval apart. Want ik kan echt wel oneindig eten. Ik heb niet zo'n sterke prikkel van, oké, nu is het goed. Ik moet me echt spiegelen aan mijn vriend en aan de mensen waarmee ik eet. Om een beetje te kijken wat een beetje een normale portie is. Als je een hele pan die eigenlijk voor 6 personen bedoeld was voor mijn neus zet en zegt, dit is voor jou. Of ik denk dat dat dan voor mij is, eet ik het gewoon op. Maar ik heb vaak ook wel die emotionele redenen om te eten. Dus of ik ben moe, of ik ben gestrest, of ik ben verdrietig, of ik ben blij. Allemaal redenen om te eten. Maar er was één zin in jouw boek die mij daar heel vaak bij helpt. Als honger niet het probleem is, dan is eten niet de oplossing. En die hoor ik zo vaak in mijn hoofd als ik dan weer een kastje opentrek en denk, nee. Als honger niet het probleem is, heb ik honger? Nee, dan is eten niet de oplossing. Nou, dat helpt mij heel erg. Ja, wauw, die heb je goed onthouden, want zo is het inderdaad wel. Sterker nog, ik denk dat als jij gaat eten terwijl je geen honger hebt, en je probeert daar wel een probleem mee op te lossen, dat je eigenlijk alleen maar meer problemen krijgt. Want ja, je gaat eigenlijk tegen je lichaam zeggen, ja, het interesseert me niet wat jij denkt en hoe jij voelt. Hier red je er maar mee, weet je. Dus je gaat je lichaam... Ik denk dat het dan een gebrek is aan zelfliefde, om het maar even heel grof te zeggen. Dat je lichaam dan eigenlijk een beetje gaat gebruiken als afvalbak. Niet bewust en kwaadwillig, hè, want het wordt ons al super jong geleerd om eten wel te gebruiken voor 100.080 redenen. Maar inderdaad, als eten niet het probleem is, als honger niet het probleem is, is eten niet de oplossing. Sterker nog, het creëert dan alleen maar meer problemen. Ja. Gaaf! We moeten stoppen, want de tijd is voorbij. Ja, helemaal goed. Ik ga die even zetten. Deze. Dit wordt hem. Deze camera wordt het. Dennis, heel erg bedankt. Heel erg gaaf. Ook complimenten voor dat je zo lekker duidelijk en vlot praat. Echt, daar kan ik zelf echt ontzettend van genieten. Nou, dank je. Ook eventjes iets. Misschien heb je net zo'n afwijking als dat ik heb. Ik zet dus mijn podcast die ik luister en de boeken die ik luister, zet ik vaak op snelheid keer 2. Ik ook. Oh. Ik ook. En ja, altijd. Ja. En dat is de eerste 30 seconden, denk je, wow. En daarna ben je er zo aan gewend. Dus ja. Als je dan iemand hoort praten en die praat op zijn eigen tempootje, dan denk ik altijd hop, hop, hop. Dat is ook eigenlijk, heb even de rust en luister gewoon even op een normaal tempo. Ja. Maar misschien, nou ja, goed. Vind ervan wat je ervan vindt. Heel erg bedankt voor het kijken. Of misschien heb je wel alleen geluisterd. Vind je dit gaaf? Deel het dan volop op je social media. Je mag dus ook naar jannekevandermeulen.nl gaan. Daar vind je de knop doneren. Maar daar vind je ook de knop boeken. Dat is de enige plek waar je het boek De Eiwitleugen kunt kopen. En dan zou ik zeggen, laat in de comments weten wat je hiervan hebt geleerd of wat je gaaf vindt. En dan zie ik je heel graag de volgende keer. Doei! Nou, dit was hem. Nou, leuk!